Ja. Je moet altijd eerlijk zijn in de politiek. Ja, ja, dat zit je haar goed? Ja. Schijn naar links. Hij is holla, eindelijk! Ja. Ik heb er heel veel zin in. Ja, waar ging je deze week over? Schaatsen. Het is gelukt! Het is gelukt! Wild! Jezus Christus! Halbe Zijlstra. Valentijnsdag. Vandaag is het Valentijnsdag. De dag van de liefde en de dag van de rode rozen. De donorwet. En dan hebben we nog het referendum. De bevolking moet meer gehoord worden. Sport. Sport? Grote sportbesluiten gisteren. Sportbesluiten, ja. Jemig, ja. Het heeft ontzettend lang geduurd voordat de besluitvorming uiteindelijk rond was. Hé hey Gijs, ik heb iets voor jou. Oh ja. Dit is voor jou. Hey. Ja. Kijk. Ja. Ja, een mooie foto. Gijs, holla. Ja. Enig idee? Nee. Nee. Nee, hij lacht heel leuk. Ik ga hem denk ik met de kamer hangen. Ja, want bij mij moest hij weg. Mijn vriendin zei van, hou die vent uit onze slaapkamer. Ja. Ja. Nou Joost, Den Haag. Ja, ja. Nou zeg, Potjandori. Zie ik geen andere optie dan vandaag mijn ontslag aan te bieden aan zijne majesteit de koning. We hebben geen minister van Buitenlandse Zaken meer. Halbe Zijlstra. Wat er in hem gevaar is, geen idee, maar... Halbe waarheid, hè? Ja, nou, halbe, het was gewoon echt gewoon helemaal niets was het gewoon. Nee, heel raar. Je moet altijd eerlijk zijn in de politiek. Dus je moet geen verhalen vertellen die niet correct zijn. Verzinnen jullie wel eens een verhaaltje om het pad... De hele dag. Ja. Nee. Nooit, ja, thuis wel, voor de kinderen voor het slapen gaan, maar daar hou ik het bij. Ja. Ik heb zelden zo'n gek aftreden meegemaakt. Jij hebt ervaring. Ja, dat is echt gek. Zien dat... gaan. Ja. Ja, maar ook gewoon, het is, ja, dat je dit doet... Zo gek. Doet het vertrouwen in de politici geen goed? Nee, ik vind het echt verschrikkelijk. Ik schaam me kapot. Natuurlijk is het niet goed voor het vertrouwen. Want als je dat in die weken mensen vraagt, zouden ze zeggen... Ja, belachelijk dat iemand liegt. Het is natuurlijk wel heel goed dat iemand dan in Nederland aftreedt. Ik bedoel, het is niet goed dat iemand liegt. Maar in ons systeem vindt het dus wel een correctie plaats. Ja, hij is afgetreden en ik denk dat daarmee de kous wel af is. Nou, dan gaan we nu de echte onderwerpen bespreken. Kjeld Nuis, wat een ontlading in ons Zoeterwoude. Ja. Super, echt enthousiasme alom. En vroeger geschaatst in de Leidse schaatshal. Dus dat is mooi dat we een nieuwe baan krijgen. In ieder geval een ijsbaan voor 250 meter. Ja. Willen we meer, moet de regio meebetalen. Ja, dat klopt inderdaad. Wethouder Olaf McDaniel vond het allemaal erg lang duren. De hele procedure had anders aangepakt kunnen worden. Het is niet zo. Laten we vooral deze kans ook niet voorbij laten gaan. Ondanks het zwabberbeleid van D66, de D66-wethouder in Leiden. Zwabberbeleid? Ja, misschien kan dan de Leidse wethouder de dwelmachine besturen. Met zijn zwabberbeleid. Ja, dat is misschien wel de oplossing. Wij met deze regio zijn wel gewoon heel erg olympisch goed bezig. Ja. Kjeld, ik mag je namens alle inwoners van Zoeterwoude feliciteren met het gouden resultaat in Zuid-Korea. Yippie poe! Kjeld, gefeliciteerd. Van harte gefeliciteerd. Goed gedaan. Namens ons. Ja, echt heel belangrijk. Ja. Dit zal hij wel leuk vinden. Ja, nou, dit haalt Zuid-Korea wel, deze boodschap. Ik ben Janus Doeza, geboren... Jan van der Does, heer van Leiden en Leiderdorp. Ander leuk moment. Waar je zo naartoe zou ik zeggen. Ja. Partij Sleutelstad in het Van der Werfpark. Wat gebeurt hier, Maarten? Nee, ik ben niet Maarten, ik ben Janus Doeza. En we gaan dus dadelijk de sleutels teruggeven aan Pieter van der Werf. We love you, Pieter van der Werf. Maar hij was dus voor de, eigenlijk wat wij ook zijn, voor de nieuwe politiek. Hij was voor de zeggenschap aan de burgers. Dag mevrouw. Dus, dat is het verhaal een beetje. Lokale partij, nieuwe partij, enige lokale partij. Ja. Waarschijnlijk komen ze er wel de raad in. Dat weet ik niet. Ik weet niet hoe serieus ze zijn. Nou ja, kijk maar hier naar. Yes, we love you. Ja, zo serieus. Ja, denk je dat ze een zetel gaan halen? Denk ik wel. Yes, we love you. De bevolking moet meer gehoord worden. En in Leiden? Kunnen we in Leiden iets doen met de referenda? Nou, op dit moment zou ik het niet zo weten. Jullie belangrijkste punt is dat jullie voor
een lokaal referendum zijn, hè? Lokaal en wijkgebonden referendum, ja. Het gaat wel goed in Leiden. Er zijn niet hele grote onderwerpen. Het gaat wel goed met Leiden, maar nog niet met alle Leidenaren. Dat hadden we nog helemaal niet gehoord, trouwens, dat het goed met Leiden gaat. Nee. Misschien zijn we wel de beste. We zijn de beste! Allerbeste college dat Leiden ooit heeft gehad. Hey, Partij van de Arbeid, in sommige gemeenten doen jullie gewoon onder een andere naam mee. Ja, een beetje apart. En dan zijn er lokale afdelingen in het land die de naam veranderd hebben. Ja. Om niet geassocieerd te worden met de partij waar ze eigenlijk lid van zijn. Ja, dat zou ik nooit doen. Ik ben ontzettend trots. Ik ben al 24 jaar lid van de PvdA. Ik sta ervoor, ik sta voor een ideaal en ook voor die naam. Jullie hebben nooit overwogen om progressief leiding te worden of zo? Nee. Het is gewoon de Partij van de Arbeid. Ik vind toch altijd een beetje dat mensen denken, ja, dat is toch oude wijn in nieuwe zakken. Wat heeft het nog mee gespeeld deze Valentijn, week? Valentijn, afgelopen woensdag. Ja, heb je nog kaarten gehad? Nee, geen kaarten, maar wel een roosje afgegeven. Een roosje aan wie? Aan een vriend. Ja? Ja. Vandaag is het Valentijnsdag, de dag van de liefde en de dag van de rode rozen. Maar dan moeten dus de mensen verliefd worden op de PvdA, dat is het idee. Nee, dit Of op Marleen. Verliefd worden op de PvdA mag natuurlijk, maar dat was niet het idee. Het was meer, we gingen naar een verzorgershuis waar mensen zitten die vrij eenzaam zijn. En we wilden ze met de rozen een hart onder de riem steken. Daar kwam het eigenlijk op neer. Dus dat was een best serieus thema. Ja. Nou Gijs, nu mag jij je foto. Ja, super. Mag het twee keer Gijs? Waar ga je hem ophangen thuis, de foto? Of ga je hem een vriend geven? Nou, ik denk dat dat nog te ver gaat. Ja? Ja? Dat durf je dan niet. Ja. Nou, een roosje is prima, maar... Een roosje is prima, maar... Ja, dat is wel een mooie foto. Ja, supermooi. Maar komt hij op het toilet in de gang? Ik weet het nog niet. Nee? Ik stuur even een foto. Film even dat je neerzet. Is goed. Dan krijg je het volgende week zien. Ga ik doen, ja. Nou, Gijs Holla, je weet wat je moet doen op het einde. Make Loco great again. Make Loco great again. Hey, laat jij nou eens zien hoe die raadzaal eruit ziet. Dat heeft volgens mij nog nooit iemand bij Make Local Great Again gezien. Dat is wel heel erg spijtig. We hebben natuurlijk een schitterende entree. Helemaal marmer. En dan is hier misschien wel de mooiste raadzaal van Nederland. In ieder geval een van de meest klassieke raadzalen van Nederland. Echt nog in de klassieke opstelling. Mooie massieve houten bankjes, stoelen. En natuurlijk, ook heel bijzonder, welke gemeente kan dat zeggen? Welke stad? We hebben gewoon... een originele Escher-vloer. Dat is toch wel uniek. En dan zitten wij daar. Ja, misschien wel de belangrijkste plek van de hele zaal. Waar de lokale gekkies zitten. Ja. Ja. Goede zelfkritiek. Ja, hè? Mm-hmm. Oké, dankjewel. Yes.